Het vervier van vee dreigt het volle judde te worden. En dat is vooral voor Frieske boeren minijs. Het had alles te krijgen met het verdwijnen van sammelplakken voor het vee. Kei en skiep worden de skierden naar soort en grutte voordat ze naar de slachter vervierd worden. Zo kunnen een soort kosten besparen worden. Dat neemt mij dat we volle meer transporten moeten. We moeten volle meer eerst bij de boer de beesten bijeenbrengen. Dan moeten ze vervolgens op één plak lost worden. En dat is altijd vaak net het goede plak, want er zijn een heleboel soorten in geslacht, in kwaliteit, in bevleisdheid. Dus daar ben ik volle meer aannemen zoals op één adres. Dus dat betekent dat je volle meer kosten moet, volle meer transporten moet. En de dieren uiteindelijk dan net op goede plak komen. En dat had ik gevolgen voor de prijs. Op de extra sammelplakken, zoals de Louter Veemerk, dienen boeren en handelaars zelfs de controle van het vee. Maar nevens staatssecretaris Dijksma gebeurt dat, vooral in de bargenhandel, net goed genoeg. Per 1 maart mag ik gewoon sammelplakken daarom net meer broekt worden. En dat kan voor de boeren aardig in de papieren rennen. Voor de skiers kijk ze dat het zo wordt een 10 tot 15 euro minder opbrengen zullen. Dat ben ten gevolge van de kosten, maar ook ten gevolge van dat ze nou slachten worden op een plak, wat ze eigenlijk net gewend zijn. De kellerprijzen zijn momenteel heel slecht. Als we daar net goed selecteren kunnen en geen uniforme keppelsmaatje kennen, in dit geval een tweede verzamelplak, dan ben er voor de kellen die eigenlijk een negatieve waarde hebben. Dat de kosten hoger binnen dan de opbrengst. De boeren hoop je met stiepen van de Tweede Kamer het skrassen van de sammelplakken van tafel te krijgen.